Ik heb toch het idee dat de Waas een beetje optrekt. Maar misschien is dat ook mijn illusie. Ik denk dat iedereen wel heeft meegekregen dat er een Sahara-wolk over het eiland trekt. En dat daar flink wat gezondheidswaarschuwingen voor naar buiten zijn gebracht ook. En dat wou ik eventjes checken met dokter Volker Brijker. Pulmonoloog, of nou ja, eigenlijk longarts, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is een makkelijkere term. Dat ik even de gelegenheid krijg om er iets over te mogen vertellen. Ja, want er zullen wel veel mensen nu jou persoonlijk ook benaderen van... help, wat doet dit? Ja, het is druk in het ziekenhuis, veel vragen. En er is ook veel over in het nieuws en het is een actueel onderwerp. En ik heb het vanochtend zelf ook gezien op de auto. Er lag echt allemaal stof op de motorkap. Dus het klopt, het heerst op het ogenblik heel erg. Ja. En wat doet het Saharazand precies met je longen? Nou ja, kijk, dat het helemaal de oceaan overdwarrelt, dat geeft al aan dat het hele fijne stofdeeltjes zijn. En met de inademing komen er gewoon ook een paar van die deeltjes binnen in de longen. En die geven dan toch wat irritatie aan de binnenkant van die luchtwegen. En daar kun je wat klachten van ervaren. Dat kan. Het is heel fijn stof wat je inademt. En wat voor gevolgen kunnen dat bijvoorbeeld zijn? Is dat benauwdheid, hoesten, dat soort dingen? Nou ja, dat zijn inderdaad de belangrijkste klachten. Maar je moet wel een onderscheid maken tussen mensen die er gevoelig voor zijn en mensen die het niet zijn. En als je er gevoelig voor bent, dan gaat het eigenlijk altijd om astma. Ja. Dus als je niet bekend bent met astma, dan kun je het wel een beetje merken. Je kunt een beetje kucherig gaan worden of het gevoel dat je iets minder makkelijk ademt. Maar meestal valt dat mee. Maar als je wel bekend bent met astma, ja, dan kan het toch echt wel een toename van de klachten geven. Is het dan ook echt, want er wordt ook een veiligheidswaarschuwing uitgegeven dat je dan beter binnen kunt blijven. Zeg jij dat ook? Doe dat maar vandaag of valt het wel mee? Nou, ik denk dat voor mensen die niet bekend zijn met astma, het risico op zich beperkt is. Dus dat je ook niet per se binnen hoeft te blijven, maar dat je misschien wel een beetje op moet passen met hele zware fysieke inspanningen buiten. Dus zwaar sporten en zo. Als je dat kunt mijden, zou ik dat de komende dagen denk ik eventjes doen. Okay. Maar als je wel bekend bent met astma, dan moet je daar wel wat rekening mee houden. Maar dan is het eigenlijk nog belangrijker dat je de puffies gewoon goed gebruikt. Want die medicijnen die zijn ook zodanig ontwikkeld dat die ook voorkomen dat je klachten gaat krijgen als het ware. Ja. Dan dat je jezelf opsluit binnenshuis. En valt er nog iets anders te doen? Ik denk dat iedereen nu wel een mondkapje misschien thuis heeft liggen. Helpt het nog als je die opzet? Nou, dat scheelt wel. Dat vult het al een belangrijk deel, dus dat klopt. Oh, nou als kijk je die eens. hebt, dan kun je die gebruiken. Is die ook nog multifunctioneel? Ja. We zien ook dat het uiteindelijk in de komende dagen moet optrekken en dan is alles weer geweken. Of is het altijd al een beetje schadelijk, de lucht hier? Nee hoor, nee. We hebben juist net een gezonde lucht op Curaçao. Dus dat is een voordeel. En als er weer een bui komt, dan slaat het allemaal neer. Dan ben je het in één keer weer kwijt. Dus dat zou ook voor het eiland natuurlijk goed zijn, dat het helemaal groen wordt. Maar dat helpt ook om dat zand uit de lucht te filteren. En zolang dat niet zo is, dan kan het inderdaad nog een paar dagen blijven dwarrelen. Maar uiteindelijk slaat het wel weer neer. Ik hoop dat het snel gaat regenen dan inderdaad. Al is het alleen al voor de tuin en voor mijn eigen longen. Zeker. Maar mijn belangrijkste advies is er voor mensen die met astma bekend zijn om de puffies netjes te gebruiken. En dan kom je er in principe probleemloos doorheen. Gelukkig. Fijn om deze rustgevende woorden te horen. Ja, we kunnen het dus gewoon even rustig uitzitten en dan komt het allemaal weer goed. Ja. Oké. Hey, dankjewel. Volker Brijker, longarts. Dankjewel voor je bijdrage. En heel succes met de uitzending verder. Dankjewel. En ook aan de luisteraars. Fijne dag gewenst. Dankjewel. Doeg.